Op onze reis. Op onze reis. Op onze reis. Murder on the Nile. Zijn er mensen aan boord die hier niet horen te zijn? Het zenuwslopende moordmysterie van Agatha Christie is nu live in het theater te zien. Christina, hoe lang ben jij bij haar geweest? Sinds dat ik haar naar haar hut heb gebracht. En u heeft uw hut niet verlaten? Ja. Wat? Ik was nogal van slag. Spanningen lopen op. Geheimen worden onthuld. Ja, wat denk je dat ik hier sta te liegen? Dat betekent dat ik nu weet wie Kay heeft vermoord. Ik hoorde duidelijk voetstappen langs mijn hut. Lichte, snelle voetstappen. Maar zojuist zei je dat u helemaal niets had gehoord. Durf jij het aan om de moordenaar te ontmaskeren? Beste, dokter Beste. Ik heb Kay niet vermoord. Niet? Rot op! Hij vertelde je dat dokter Beste een revolver had. Jij ging die halen. Jackie, nee! Mis het niet. Voor tickets ga naar moordmysteries.nl.